Hallo, welkom allemaal. Na de zomer gaan we met Koefnoen het theater in. Dus hier achter ons zijn we nu bezig met het maken van het promotiemateriaal. Dus wat op de website komt en de poster. Dus de afgelopen dagen zijn er al heel wat types voorbij gekomen. Ja, het is leuk dat jullie er zijn. Oh ja, ik heb het. Ja, dan staat hij maar binnen. Want ik vind het toch geen veilig idee dat de fiets dan buiten staat waar Jan en allemaal erbij kan. Dus dan haal ik hem liever daar waar ik hem in de gaten kan houden. Zeg, zit je met de upskirt, hè? Aha, weer gezellig worden, nee? Nog de kap erop. Dus vanaf september in 100 theaters in het hele land. Wij hebben er ontzettend veel zin in. We hopen jullie ook.